Vastelovend gasten, want het is weer vaste. Lovend die in Limburg, oh, zijn vastelovend gasten is begost. 2, 3, 4, vastelovend gasten, want het zal weer vasten. Lovend die in Limburg zien, en wees toch de piepenhoed gul door bij Jolien. Hatje! Ja, Pipo en Pipa, denk ik dan. Henk en Roos van Aggepannes in Chin op Geul. En ja, hier zit de eerste die zelf de bar hebben gedecoreerd. Even met de camera er naartoe. We hebben hier metgenomen. Dat is een foto van de kleinzoon en van mijn zoon. Die zijn van de Spaarclub Prins en Minis. Hier zit de allertrotste pap en mam en opa en oma, denk ik, hè? Altijd, hè, vooral als er prins wordt, de minister. Maar ik mag niet te veel zeggen, want anders ga ik weer huilen. Nou. Ik huil maar over prinsen. Nou. Is dat zo, joh? Ja, in Chin op Geul ben ik een erg emotionele man. Hè. Hier zit oud-prins, hè? En je hebt de oud-prinsen ook metgenomen, de rest van de oud-prins. De oud-prinsen zijn oud bij, die stonden erachter allemaal met die patchjes, ja. Die gewoon zingen, hij gaat ook zingen, dat straks. En de klombessie, die gewoon ook zingen. En die maken meestal ook nog een hele goede rotzooi. Dat ze dat vandaag ook doen. Vastelovend gasten, want het is weer vaste. Lovend hier in Limburg, oh, en vastelovend gasten. Vastelovend gasten! Vastelovend gasten! Vastelovend gasten! Vastelovend gasten! Vastelovend gasten is begos. Hatje! En we stonden weer gans bij de kloon. Ziet geen de kloondroon? Ja, ja. Heb ik ook vrijwillig aangemeld of er? Nee, goed gevraagd. En heb je enig idee wat het inhield? Nou, de neus die is weg, dus daar ben ik al blij. Nou, maar ik heb hier nog wel wat roet. Wat is dat? Kunnen we ook op de neus? Ja, een beetje, blijf het zitten. Het hield in ieder geval in dat je gans naar boven moet klimmen. Dat je eigenlijk ja, klim af, yes. Ja, dat je de belangrijkste persoon van de dag ziet. En je wilde bij netjes overeind doen. Je kreeg een helm op. De helm blijft zitten en op de helm zit een camera. Dus in feite ziet je een vliegende drone. Kijk je even zo een veugelkanaal doen. Even kijken. Ja, even zo met de armpjes. Ja, klasse. Nu kijk of je Jolien nog ziet. En dan ziet je perfect als kloondrone, dames en heren. Ja, en we hebben contact met de Prinsenparade. Maar we beginnen vandaag in IJsden met prinses Jada, en jeugdprins. Misha. Ja, en hier heb je dat goed geregeld, hè? Want hier zit normaal degene wat de jeugdprins en de jeugdprinses uitzoekt. Ja, en nu heb je gewoon de eigen dochter gekozen. Nu heb ik dit jaar de eigen dochter gekozen. Hè? Is dat leuk met papa en mama op stap? Ja. Ja? Hier heb je Huub Stapel recent ontmoet, hè? Vertel eens wie dat zit. Ja, de Huub Stapel heeft de Gouden Cramélian gekregen. Onderscheiding van een vereniging. Ja, dat klopt. Dus, Wie worden in het echt? ja, een klein been, wordt kort van stuk en een stieve poet. Dus, Is er niet ganz goed aan toe, hè? nee, Als ze Polonaise lopen, dat wel lastige dingen. nee, hij zat op een eretribune, maar hij heeft zich wel geamuseerd vanuit de stoel. Geweldig. Loop snel door, want we hebben er nog veel meer. Bijvoorbeeld prinses Joël van de Spoorzeukers uit Maastricht. En de Spoorzeukers, ja, met heel veel fans van de scouting, hè? Dit is een scouting eigenlijk, hè? Ja, dat klopt. Ja, daar best wel al lang lid van, of niet? Ja. Wie lang? Dit is nu mijn 8e jaar bij de Spoorzeekers. Ja, en zit ze nu bij de scouting omdat ze eigenlijk bij de carnavalsvereniging van de scouting wilt, of engagement? Nee, ik vind het alle twee gewoon even leuk. Alle twee even leuk. En wie is het om dan prinses te zien van de Spoorzeukers? Ja, heel leuk. We hebben een hele leuke groep. En het is altijd gezellig bij ons. Kijk, en ze hebben een geweldige prinses. Loop maar door. We kregen voor de boemen leren uit... ja, waar kom je vandaan? Zeg het zelf maar. Walwiller. Ja, en die hebben 2 vrouwen aan het roer. En het wordt eigenlijk allemaal maar een grap, hè? Ja, dat klopt. Wie is het begost? Op het wienfeest in Waalwiller wordt gezegd van hey, dat zou wel eens een leuke prinses kunnen zijn. En een leuke hofdame. En dan ga je zeggen, nee, dat is niks voor mij. En toen 5 dagen later sting ze dan geen deur. Ik zei, nee, dit gaat echt niet gebeuren. Heb ze weggeschikt? Ik heb ze weggeschikt, ja. Sorry. En ja, die gaan natuurlijk wel met Patricia toch eens appen. En toen kreeg ik toch een verhaal. En ik heb natuurlijk Erwin Lennarts. Ik heb natuurlijk toch het olie op het vuur gooien. En het morgen is wordt beklonken. Dus het is toch geluk. En wie bevelde ik ze met z'n tweeën? Super. Ja? Gaaf, ja. Echt. Je bent alle twee al een keer prinses geweest. Dus de tweede keer. Ja, dat klopt. En hoe leuker? Anders. Leuker of minder leuk? Anders. Nou, doorlopen, want we hebben er nog veel meer kleine prins
en prinses uit Rotem. Stap maar even af, hier zit eigenlijk ontvoerd, geloof ik, door de klomp. Die heb ik metgenomen, hè? Ja, Ja, wij zijn dat eigenlijk, de klomp. Wie kent ze die? van mijn stiefpap. Dat huurt bij de klomp. Ja, Is ze ook maar toe in de weer met confetti? nee. Nee, wat vingst u van de klomp? Doe moest ook maar met. Leuk. Vind ze het leuk? Oké, dat heb ze geluk, want ze gaan nog zingen. Straks loop maar door. Lidste. Ja, kom maar, hoef niet zoveel liggen te zien. De waterratten, uit Gin op Geul. Wat is die naam? Sky. En? Raiko. En de goedprint. Bart. En? Anne. Je zit eigenlijk gedegradeerd, hè, want je wordt iets koningin van de schutterie. Klopt, ja. Wie is dat nu, om prinses te zien? Chic. En verrug, want hier wordt het jeugdprins weer geleverd en dat is niet gelukt, hè? Nou ja, mijn broer kon als jeugdprins en dan ben ik grote prins. Revenge noemen ze dat. Geweldig dat je daar allemaal zit. Anne, die is natuurlijk ook voor ons op pad vandaag. Anne uit Rotterdam, onze razende reporter, is onderweg om de vastelovend in te luiden en om iemand toes te vervallen met een joekskapel en veel confetti. De vraag is natuurlijk, Anne, waar ben je op dit moment? Ben je al ergens gearriveerd? Ja, Frans en Jolien, het gaat nog even duren. Ken je die Bermuda-triangel die in iedere auto zit? Daar zit de autosleutel in. Wens ons veel succes. Wat hetzelfde met vrouwen te sturen, hè? Geen bloed aan de muur, maar bloed aan je neus. Leuk, sympathieke Anne altijd. Is de autosleutel kwijt. Als dat nog maar goed komt vandaag. Ik zie trouwens in beeld dat helaas het woord Venlo van mijn kop al gewreven is. Door stond met een plaatsnaam. Dat is natuurlijk eigenlijk een feitelijk een geniaal concept, Frans. Want dus is altijd met die mensen van die beurtjes stonden. Dat is altijd een geplaar. Me gelukkig nooit om zo'n beurtje te maken. En toen dacht ik... Toen dacht ik, alleen pakt altijd die schoon gezicht in het beeld. En dan stond daar de grote bordenvuur te zwaaien. Zet de plaatsnaam op dat gezicht. Dan weten de lui toch wat ze vandaan kunnen. Kunt gewoon op de tv. Ja. Alleen dat lukt me dan ook niet, hè, zonder plaatsnaam schilderen. Dus Storm heeft tegen een keihandig concept bedacht, namelijk... Eenmaal een mal. schabloon. Een mal. Kinderlijk eenvoudig te maken. Straks zullen Petra en Stefanie het eventjes laten zien. We hebben de ganse stolbeels en smink heb ik net al ingezet. Ja, en de ja. schablonen. Dus En iedereen de kan schablonen. de plaatsnaam op zijn murfklotten zetten. Ja. Nu is het probleem dat er volgens mij wel 350 plaatsnamen zien. Ja, dat En, is het probleem. Dat is wel een probleem qua mallen. Ja. Dus we hebben het idee, we willen Luno L1 mailen dat we de eerste 5 plaatsnamen maken. En die 5 schablonen opsturen. En dan kunnen ze daarmee aan de gang. Nou, dat vind ik een goed idee. Vastelovendgasten@l1.nl. Die eerste 5 die kregen een schabloon opgestuurd. Wat hebben we nu in de aanbieding? We hebben in ieder geval Venlo, dat heb ik net al We gezien. hebben de plaatsnamen gemaakt van de vereniging die vandaag hier zien. Natuurlijk mijn geboortestad, hè. Kerkrade, hè. Een beetje vreemde eenden erbij. Nee, dat mogen eerste divisieclubs, die mogen allemaal... ja. En we zitten te denken, Sint-Odiliënberg, dat was zo'n beetje de langste die we kosten bedenken. Past dat nog op een schabloon? Dun voor Dan heb ze eigenlijk een dikke kop, dan moest ze eigenlijk bij de klomp zitten. Dan past dat wel, hè? Ja. Zullen we ze gewoon... en we hebben ook zo'n L1-logootje, toch? L1-logootje. Dus dat kunnen we iedereen erbij kwakken. Verder hebben we wel dun voor vandaag L1-logootje en plaatsnaam. Nou, zeg maar, wie begint er? Ja. Ja, ga maar zitten, ga maar De zitten. eerste. Ja, ga maar zitten. Meneer met de bril. Meneer met de bril, ga maar zitten. Ja, kom maar. Welke plaatsnaam? Meersje, hebben we dat? Ja. Hebben we Meersen niet. Hij is goed met streek, hè? Ik kan voor Venlo en niet voor Maastricht. Hey! Nee, maar Venlo hadden ze niet, heb ik ook gezien. Oké, we gaan sminken. Kijken of we straks iedereen voor het einde van de uitzending gesminkt krijgen. En mailen naar vastelovendgasten@l1.nl. Dankjewel Frans, met de mooie naam. We gaan kijken of Anne al iets gevonden heeft. Anne, ben je al onderweg nu naar iets? Rij je al, Anne? Wij zitten, en ik meen het echt, we zitten in echt. In echt? In echt? Bumper? Dames en heren, kijk eens wat een beroemde Limburger daarachter. Oeh, echt! Henk Hover, hij doet zijn plaat! Als ze maar niet bij mij aan de deur staan, dat zou ik vervelend vinden. Ik ben niet toe, dus als Anne bij mij aan de deur staan, zou ik gerne een tas koffie willen geven. Ik kreeg een paar maanden geleden zo'n stapel singeltjes.
En dan zo deze bij, even laten horen wie dit klinkt. Ja, dat is die al op die vrouw, is het wel de kermis. Neem eens kent dit, denk ik. Dacht ik, neem eens kent het singeltje op. Tot ik een appje kreeg van Emes van de Klomp, van Luc Vollers. Luc, kom er even bij zo. Ja, denk erop joh. Want die omen staat op deze platen, hè? Ja. Piet Vollers, hè? Piet Vollers, ja. Maar mocht hij in Sint-Juas, want ik heb de cd vanaf, Ja. de single vanaf, mocht hij in Sint-Juas plaatjes maken? Jo, hij wel, dat is dirigent van de Weertzangers. Oké. En die maaien met de carnaval altijd. Onze buurman, ja, geweldig. Groot hit in Sint-Juas, denk ik, weet je verder niet. Maar ik heb toch ook gevraagd, want de bent kenner en verzamelaar van vastelovensmuziek. Ja. Om het met te nemen uit Meers, want Meers heeft een roemrijke muziekgeschiedenis. Hè? Zeker, ik heb van mijn pap een paar plaatjes metgenomen. Ja, dit is het allereerste als u een plastic huisje. Leo Volders, hè? Ja, dat is uit papa. Ja. En op die plaat daar stond de oudste carnavalsliedjes van Meersen. Welke track is dat? Een nummertje bij, ja. Heb ze 5 jaar, ja. De hele waan. Ja, nu maar even door. Is het dit? Pax, Alavos Meersen. Hé, we zijn van Meersen. De glazen nog eens vol, want dan begint de lol. Alavos Meersen, weerhouden. Ja, dit is een evergreen, 1953. Maar Leon, die een pap, en Bram, die een broer, die hebben ook nachtwoeks, hè? Er is een nachtwoeksgedoens in Meersen wat liedjes betreft. Hè? Want ik heb begrepen dat die met z'n drieën, die een pap, die een broer en dem zijn zoon. Nee, mijn zoon, joh. Die een zoon. We lezen koeren. Ja, lezen koeren Meersen. Maar ja, vergeten. Oké, daar zijn nog geen andere belangrijke dingen in het leven dan lezen koeren Meersen. Nu zou ze ook zomaar het LVK kunnen winnen, hè? Dat zou kunnen. Is het echt nog nooit gelukt, hè? 33 jaar geleden. Is die een pap gelukt? Ik zat in de zaal, in de Oranjerie in Remung. Oh. En de jury zag, er moesten miljarden leven en die ganse partituur de vloog te loggen. Ho! Ja, 33. Dat ze moeten zeggen. Ja. Gaat er. Ja? Want de vaste loven blief altijd bestond. En dit is een grote hit uit BSC. Was er dan nog groot op? Dat je destijds gewonnen, hè? Ja, natuurlijk. Ja? Ik ga altijd aan terug. Dat is juist even een redelijk moment. Ja, en alle Leo Meersen die ik ken zeggen dat ze wordt op het metgezongen. Ja, ik zou het zo maar kennen. Hè? Ja. Hey, dit wordt het voor vandaag, dit wordt het ook voor mij van wat die plaatjes betreft. Heb je toe zich platen op een zolder liggen, stuur ze nou alleen. Volgend jaar draai ik ze in deze gebied. Tot de volgende keer. Bumper. Ja. Ik voel een kleine logistieke uitdaging aankomen, want we willen dat de Klomp op het podium gaat staan. Past dat nog allemaal voor het optreden? En ik ga er ook gewoon bij staan, want ik wil nog even met Luc praten. Luc, ja, want je bent natuurlijk niet alleen hier om plaatjes te draaien, gaat het allemaal, maar ook om te zingen. Ja. Het liedje wat je in de LVK-finale hebt gezongen, Ja. wat ik me eigenlijk afvroeg, er zit zo'n beetje een anarchistische groep. Ja, ik klopt. Dat LVK, is dat eigenlijk wel gaat voor u? Nee, een wedstrijd? dat doen we nog niet meer met. Het is de laatste keer dat we met gedaan. Laatste keer? Ja, misschien dat we er één keer mee doen. Ik weet het niet. Wie zou nog een keer misschien? Ja, al die lui die ze moesten vragen voor stemmen. Ja, dat kost toch 70 cent voor de lui, hè? Ja, Dat vindt ze niks. Nee, daar moest ze toch even nadenken. Nee, en het lukt maar niet om te winnen, hè? Ja, we zijn nu al 2 jaar achtereen 13 geworden. Oh, dat is ook heel schön. Dat is ook heel zwak. Misschien lekker aan de kleien, die zijn op zich heel leuk, maar die zijn wel immer hetzelfde. Misschien had Frans nog het inspiratie voor u, Frans. Ja, ik heb nog iemand gevonden die eigenlijk het feest wil bederven. Want iedereen is leuk verkleed, maar geen niet. Waarom niet? Ja, sorry. Ik heb zo'n drukke dag gehad. Ik was helemaal overrompeld om hier naartoe te komen. Ja, je ziet de mode van een van de spoorzeukers, hè? Ja, dat klopt. Ja, dan kijk... 3 spoorzeukers. 3 spoorzeukers? 3 races om toch goed te verkleden. Je wilt nog even sterkte wensen? Ja, ik wil even oma Vera en mijn ma sterkte wensen. Die hebben morgen geopereerd en ze een geweldige carnavalsvieren. Dan schaamt hij zich extra kapot dat je geen leuk peks gaan hebt. Dus zoek hier wat moois uit, iets uit het luxe segment. Niet kreuken, heel voorzichtig, dat zijn hele dure kleren. Als je het aan hebt voordat de klomp is uitgezongen, dan moet je het houden. Als je het niet aan hebt, moet je met de klomp mee naar huis. Oké, succes! Jolien, welke artiest had ze weer staan door? Ja, de klomp is hier en ook de mini-klomp. Welk liedje gaat je ook alweer zingen? Wat ik niet snap. Wat ik niet snap. Applaus! Zien overstiep, verguusde en toen volgde zich op weg. Op een dag keek ik die
eens was leuk, moet Limburg weggegooid. Ik zie alleen maar leuke leuk, ik wil eruit. Ik wil daar ook dat Ruske Limburg zeggen. Dus als je nu vol in de auto en je gaat. Je hebt toen niks te drinken, ik ben ook de baas. Ik wil de carnaval volgens de Maas en Geul. Ik weet het zeker nog niet in je godgevoel. Ik weet het zeker nog niet in een godgevoel. De klomp, dankjewel klomp, fantastisch. Maak plaats, want we hebben tijd nodig voor de Prinsenquiz. Met prins Jeffrey erbij, prins Bart erbij, kom mee Ston, prinses Liliane, je moet helpen. Aan de kant, we hebben geen plaats, kom Ston. Duurt allemaal veel te lang, ja. Hé, de bühne is vrij. Oké, bewegen, kom op, het is de Prinsenquiz. Prinses Liliane, waar zit je nou? Ja, gauw bewegen, want geen doet voor spek en boorden mee, want geen ziet geen een prins, dus je moet eigenlijk niet meedoen. Maar je moet er wel bij staan voor het pleitje. Oké. We hadden gisteren in de Prinsenquiz een vraagje van Andy en Roy. Kijk, Andy en Roy die waren mystery guests bij ons. Die hadden we verstopt achter zo'n doek, dat zien Andy en Roy. Alleen aan het einde van die uitzending, weer sprongen er toen plotseling achter dat doek vandaan. Roy en Andy. Ken en Bob. Ik heb geen idee. Geen idee, we gaan kijken. Andy en Roy! Klasse! 6-0! Ja. Oké, we gaan het dadelijk hebben over de vastelovensfinale. Aan het einde van de vastelovensfinale lopen ze altijd een masker op. Kijk, masker. En dan als dat masker op is en weg is gevlogen, dan is de vastelovend voorbij. En dan gaat iedereen beuken en zuiken. Dat is het einde van de vastelovend. Wie lang duurt het eigenlijk nog voordat het vastelovend is? Te laat. 3 dagen. Wie? 3 dagen. 3 dagen. 4 dagen. Oké. Het is allemaal fout. Het is namelijk al fout. Het is nog steeds vastelovend. Want kijk wat er vorig jaar gebeurde in Gulpen. Dan wilden ze die masker oploten met die ballonnen. Maar ze hadden bezuinig op de helium. En dat masker ging niet de muur. Ze hebben zeker een keer stond dinges met dat masker. En zelfs wie Frans Kronenberg ging zingen, wil dat masker niet wegvliegen. Dat bleef toch hangen. Dus het is nog steeds vastelovend. De Klomp, die waren net de Klomp en Beppie, dat is niet echt een match. Beppie kan de Klomp niet liegen en de Klomp heeft een keer een coupletje gezongen over Beppie, dat Beppie te veel gage vroeg. Dus let op, Beppie is hier het LVK aan het presenteren, super geconcentreerd, want het moet van een keertje oplezen. En dan komt de Klomp op. En kijk wat die doen. Dus Beppie, daar springt voor Beppie denkt wat gebeurt mij nou, ik ben niet serieus het programma presenteren. Dus Beppie zit er wat over. Maar wat zegt Beppie? Ik zou het niet weten. Nee, dat zag ze niet. Ik vind het niet leuk. Ik vind het niet leuk. Ik zou het niet weten. Je ziet ook niet zo goed in dit spel, hè? Maar goed, dat geeft voor spek en boeren meiden, anders had je niet gewonnen. We gaan kijken goed luisteren wat Beppie zegt. Gaat vanzelf over. Hopen we. Ja, dat kwam vanuit de tienen. Zag het zonder glimlach, hè? Andere prins die aanwezig is vader van een tweeling. We hebben de tweeling in beeld gebracht. Links tegen een fiep, rechts niet, maar rechts pak hem af. Maar dit wordt een oorlog, kan ik ook garanderen. Wie wint er? De eerste. De eerste, de linker. De papa. De papa. De eerste. Als je nu de rechter zegt, kun je winnen van de prinses. Ah, de raak. De rechter, we gaan kijken. Ja, Kumpen. Links wil een truc, links wil een truc, links wil een truc. Links wil een truc. Nee, ja, heel een truc. Maar dan pak je rechts hem ook weer truc. Kijk, het biedt hem in de vinger. Dan kies je, en nu wil die eens links gewoon. Links pak hem dan in een soort van laatste inspanning op truc. En nog een keer rechts dan niet meer bij. Kijk, afgeweerd. Nog één poging, allerlaatste poging. De winnaar is links. Ja! Had je nu toch maar links gezegd, dan had je gewonnen van de prinses. Sunt, en jij ziet DJ, hè? Ja, we hebben een filmpje van hem als DJ. Kijk, hij staat al links met de jas aan. En op een gegeven moment trekken zich dan de jas uit. En dan gaat hij dansen als DJ, hè? Dat kent hij goed. Kijk, bam, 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 bam. Wow. Wauw. Ja, voor wie laat dit slag af? Voor een andere DJ of voor het publiek? Voor het publiek. Voor het publiek. Ik denk voor de tafel. Toffel, oké, dus het andere. Oké, we gaan kijken voor wie het slag afloopt. Dit is Prins Bart, maar op de achtergrond. Met een superderelap. Dus ik geef ook feitelijk het goede antwoord in hand. En nog verpers je het, meneer de prins. Tot slot. Hij heeft ook een vrouw is bezig als ze gaat draaien, deze DJ. Dat is dit vrouwmes, mooi vrouwmes. En het gaat dan dansen als hij gaat draaien. Maar dit keer ging er wat fout. Die dame die verliest wat. Wat verliest die dan? Ja, de opvulling.
De opvulling. We kunnen eigenlijk stoppen, we gaan kijken. De opvulling. Ja. Ja. De kipfilets, ja. Kim Gemoedrijken heeft gewonnen. Ja, is dat goed? Moet Kim de muts afzetten. De winnaar van de Prinsenquiz. Prins Jeffrey van de Kleeflab. Bumper, bumper. Ja, tijd om naar Anne te gooien. Die is vandaag in echt om de vastelovend aan te kondigen. De vraag is natuurlijk, Anne en de Joekskapel zit hier gearriveerd bij een huis. Ja, is goed. De bewoners... Ja, kom maar ja, door. Anne? Oh, Hier we zijn er al. Goedenavond. Wij gaan weer eens wat mensen verrassen. En ik denk dat we jullie even om de hoek moeten gaan verstoppen. Oké, ze zit op de bank en ze ziet ons al. Oh, ze houden van carnaval, maar een Venetiaans carnaval. Kijk maar wat er... Zullen we even zwaaien? De familie Jansen. Meest voorkomende achternaam in Limburg. Jansen, met dubbel S. In tegenstelling tot in de rest van het land, waar het met 1 S is. Ding dong. Goedenavond. Hallo. Hallo. Ja, wij hadden een vraag. Mogen we de vastelavond komen inluiden? Tuurlijk, zeker weten. Wat gaan jullie dit jaar doen met de vastelavond? Nou, we zijn er volop bezig. Dus vrijdag naar de eerste halve finale geweest. Hopen dat we er vrijdag weer bij zijn. Dus, en dan de laatste nog een keer. Dan het LVK. En dan alle carnavalsdagen. Ja. Dus, En wat doen jullie aan dit jaar? nou, dat ligt nog mooi op tafel. Dat is nog Aha! Kijk eens aan! De hoeden zijn er al klaar voor. De rest is nog mooi in de maak. Vastelovend samen! Ja, Precies, gezellig. gaan we weer terug naar jullie in de studio. Ja, Anne, dankjewel. Heb ze Kinger weer wakker gemaakt. Hè. Die kregen ze natuurlijk niet meer naar bed vanavond succes door. En echt, we gaan het ergens over hebben waar we eigenlijk nog lang niet aan willen denken. Het einde van de vastelovend. Dinsdagavond. Dan gaat het los op de Maart in Gulpen. Erwin en Astrid, presentatoren van de Grote Gulpen naar vastelovensfinale. Wat ging er vorig jaar mis met dat masker? Waarom ging dat niet te log in? Zit je er inmiddels achter? Ja, toch wel. Ja. Er worden weer helium gekald, maar het wordt allemaal doorgestoken kaart. De lui, die willen geen afscheidnummer van de vastelovend. Ja, de Kimver is natuurlijk alles bij Dus die van Gulpen hebben zich gefluisterd. Houd het vast. Ja. En voor een rondje ongeveer. Of houdt het gewoon in het bloed. Je hebt het zelf geregeld. Ja. Het slechte weer houdt je niet zelf geregeld, want het regende ontzettend vorig jaar. Kijk even met naar die beelden. Ja, weet je Ja, wat het wordt? dat is minder, hè? Slevenier gewoon met een buiken en te janken dat het eigenlijk aflopen weer. Maar Slevenier houdt dat niet door, dat veer dat niet gewoon laten aflopen. Dus ja, het is jammer van het weer. De 6 hebben we hier vandaag, hè? Inderdaad. Nu, ook, Hopelijk is het dit jaar beter. Ja, hoeveel En van wat ons? zijn de hoogtepunten van het programma? De hoogtepunten van het programma? Ja. Heel snel. Dat begint gewoon om 3:30 en begon tot 8 uur doorgewonnen. Dat is één groot hoogtepunt. En we moeten er allemaal natuurlijk naartoe komen. Ja, dat zou ik echt doen. Het is gewoon één groot feest. Gezelligheid, stimmung, nog eens even goed het gevoel vasthouden. Ben erbij. Precies. We hebben de LVK-winnaars, we hebben Beppie, we hebben Frans Kronenberg, we hebben... De klomp hebben we dit jaar niet! Ja. Nee! Loester, we weten dat Maar je de het rest ontzettend druk hebt met de voorbereidingen Ja. voor die finale. De pakjes zijn al af, maar de teksten schrijven, instuderen, dat kost ontzettend veel werk. En dan hebben ze misschien geen tijd om de goed voor te bereiden op elk mogelijk weer. Kijk, en dan is het door vastelovend gasten. Hier hebben we er de hele dag de tijd voor. Draai nog even om, Ja, want Frans had de oplossing. Ja, dat is de poncho. Dank je. Plassen. Als het echt heel hard regent. Weet je? Ja? Ja? We dachten misschien, ik weet niet of die aan de hand dan kennen, is dat en voor als het echt heel Ja, dit koud ken je wordt, niet is het nog misdoen. geschikt misschien. En we hebben nog meer van de ene duikbril misschien nog erbij en dan moet je gewoon zingen, hè? Dus ik weet niet of dat nog kijkt. Haalt hij ook even vast? Ja, klasse. Oké, dit is voor als hij heel snel is. Als het echt heel hard regent. Dames en heren, de Grote Gulpen en vastelovensfinale. Gaan we staan, allemaal een beetje beuken. Door, op de bühne, op de bühne, op de bühne. Vastelovensfinale. Samen slitten we af.
veel plezier. Dinsdag. Oh, in Gulpen. Ja, nu snel weg, want we willen nog gaan niet aan het einde van de vastelovend denken. De Shinse oud-prinsen zijn hier en er is een jarige in de zaal. Wie is dat? Wie is dat? Ja, kom even hier, meneer. Ja, wie oud zit je geworden vandaag? Wat bleef? Wie oud zit je geworden vandaag? 58. En wie lang is het geleden dat je oud, of dat je prins wordt, moet ik zeggen? Jaar geleden. En toen word je ook jarig, hè? Precies op carnavalszondag. 50 geworden. Precies. Dat brengt natuurlijk prachtige herinneringen boven. Sowieso. Gezellige club, die oud-prinsen. Oh, dat sowieso. Wat gaat je voor een liedje zingen? De wereld staat op de kop. We hebben nog niet ieder gehad een zingende tapper. De Shinse oud-prinsen, een groot applaus. Wauw. Kom met mich mit noch ein Herz und Fieske, mit alles erop en eraan. Hoe jong en oud zich goed amuseren, met zich joden is ook niet schwaar. Und verbieden ook in prachtige kleuren, de wereld steht op zijn kop. Geluid niet nu maar, het geen gebeuren, de wereld gaat op de kop. Vastelovend in het land, och jong, daar is geen aan de hand. Jo, jo, ganz Limburg kijkt weer richtig hoe zich daar. Dit is het allerschoonste feest, du magst de keer gaan wie je best. Vastelovend, jo, du hebt zo's hard gedaan. Wat blieft? Leuke muts. Ik stond nog niet, want ik heb een muts op. De kinderen niet goed te helpen naar een vastelovensfinale, denk ik. Wat blieft? Nog eens even er weer, met Frans Steunis. Weer? Frans Steunis. Eigenlijk zeg ik. Vastelovend in het land, och jong, daar is geen aan de hand. Jo, jo, ganz Lange kwartslag. Mensen, vorige week, in mijn oor af, kom ik met een buurman, Manfred, tegen. Hij is 10 jaar geleden vanuit Pruises in de Vossener komen wonen, in Blierik. Ik zeg, Manfred, wie is het? Hij zegt, prima, maar zitten. Er is één probleem. Ik zeg, wat dan? Ja, zitten. Ik ben nog steeds vrijgezel al 6 jaar lang. Ik zeg, dat meent ze niet. Wat duist ze eraan, zeg ik. Ja, zitten. Ik heb nou een nieuwe strategie ontwikkeld. Ik zeg, wat dan? Ja, zitten. Ik date alleen nog maar vrouwlui in de bus. Ik zeg, wieso in de bus? Ja, zitten. Dan weet ik de mensen zeker dat we op één lijn zitten.